we naartoe met BDMA? Met BDMA? Heel ver, denk ik. Heel ver, ja. Dans une période de ralentissement économique, il est particulièrement important de faire les bons choix, d'investir à bon escient, d'investir dans de bons médias, dans la bonne cible et d'en calculer le return. Cela, BDMA peut vous aider à le faire, en mettant à votre disposition des cas et des outils de mesure. En we willen eigenlijk ook met BDMA naast resultaten of informatie en een kader geven omtrent resultaten en hoe tot betere ROI te komen, willen wij ook met BDMA een kader creëren omtrent alles wat ethisch en privacy betreft. Het is heel belangrijk, we merken dat ook met de digitale privacy-problematieken die eigenlijk opkomen, dat de adverteerder daarin onze steun eigenlijk inroept. Niet alleen omwille van het belang van de adverteerder daarin, maar ook omwille van het belang van de consument. Het is zeer cruciaal dat wij de consument respecteren en dat we dus ook rekening houden met zijn wensen. En dat is toch iets wat direct marketing eigenlijk altijd heeft gedaan. C'est pourquoi nous mettons une série d'informations à disposition sur le site, ainsi tous les droits des consommateurs sont décrits, où nous avons des outils de protection, comme les clauses Robinson ou Do Not Call Me, et où nous avons également des outils comme le label safeshop.be. Et dans une période aussi où le consommateur échange de plus en plus, où le consommateur partage, où il est de plus en plus engagé, la relation avec votre client, avec votre consommateur, la gestion de ses données et la construction d'une relation à long terme deviennent des fondamentaux pour le direct marketing et pour la BDMA. Et là aussi, nous pouvons vous aider. Ja, BDMA stelt zich als doel te inspireren. Inspireren naar betere direct marketing. Beter in de zin zowel ethisch als natuurlijk met betere resultaten. Daar streven wij allemaal een stukje naar. BDMA heeft dus de mix in het leven geroepen nu ondertussen al 1,5 jaar, 2 jaar. En de mix groeit eigenlijk verder. De Mix magazine, IDE-mixen, het Twitter gebeuren, wordt allemaal gecoverd eigenlijk vol met inspirationele cases. Kijk het nummer die momenteel in de goodiebag zit er even op na. Het staat vol met boeiende cases van de koekoes. Maar ook daar willen wij dus mee verder gaan en daarvoor hebben wij partners nodig. En wij danken daarom de reeds bestaande partners van in het beginuur, maar zeker ook zij die er onlangs zijn bijgekomen. We hebben een 4-tal partijen die zich hebben aangemeld bij BDMA en daar zijn we natuurlijk trots op en die wensen wij te bedanken vandaag. Daarnaast hebben wij onze website en dat ziet iedereen, dat zien wij ook natuurlijk, die heeft dringend nood aan een bepaalde lift. Wij werken daarvoor samen met TCS. Wij gaan tegen oktober eigenlijk met een nieuwe website op de markt komen die eigenlijk nog interactiever, nog meer een kennisplatform moet zijn en nog meer informatie naar jullie toe moet brengen op een correcte, direct manier. De markt opleiden tot betere direct marketing staat dus eigenlijk centraal bij BDMA. Zo werken we samen met Instima, Erik van Voren, om tot eigenlijk betere cursussen en betere opleidingen te komen omtrent direct marketing. Een lid heeft daar ook de nodige kortingen bij. En daarnaast hebben wij dit jaar ook een nieuwe insert gecreëerd die bij de Mix hoort. Dat is The Advisor. Dat is een boekje die telkens een bepaald thema behandelt en die eigenlijk echt back to basics tips meegeeft en die eigenlijk hands-on informatie geeft over hoe je bijvoorbeeld een database creëert, hoe je je direct mail tot betere evolutie kan krijgen, hoe je een mobile applicatie in je direct marketing kan integreren. Allemaal dingen die je moeten helpen om tot betere resultaten te komen met BDMA. Le Quick Scan Privacy, nous allons mettre au point d'ici la fin d'année un screening de votre entreprise pour détecter si elle est compliant avec le code de déontologie et avec la protection de la vie privée. Le code de déontologie que nous allons faire évoluer pour le rendre compatible avec les nouvelles réglementations du nouveau gouvernement. Par exemple, pour la liste Robinson, Faune, nous allons rendre cette liste accessible aux membres à un prix raisonnable et nous la rendrons gérable. Les non-membres contribueront également à cette liste. Inutile de vous dire que la collaboration avec contactcenter.be et safeshop.be aura un effet tout à fait porteur pour toutes les parties dans le cadre de la protection de la vie privée.
Et pour en savoir plus, je vous invite au D-Day Legal le 19 juin. Voilà, et je terminerai par notre collaboration nouvelle avec Febelmar, qui sont installés dans nos locaux et avec qui nous envisageons de nouvelles synergies également. Het is inderdaad zo dat wij 15-tal werkgroepen lopen hebben bij BDMA. Vivian bij ons houdt zich daarmee bezig. Voornaamste nieuwigheid daarin zijn eigenlijk de closed door sessions met adverteerders. Maar Kaas kwam op dat idee. Hij zei van adverteerders hebben eigenlijk vaak nood aan een gesloten ruimte waar zij in confidentialiteit met elkaar kunnen praten en kennis uitwisselen. En dat gebeurt dan ook omtrent topics zoals direct response op verschillende media. Zij kijken bijvoorbeeld naar welke systemen te gebruiken op vlak van CRM en dergelijke meer. Dus dat zijn heel goede kennisplatform momenten die eigenlijk bij ons gecreëerd worden bij BDMA. Een tweede groep die eigenlijk nieuw is, zijn eigenlijk de Tools and Technology sector. Ze staan onder leiding van Jogine van Ademar. En zij bekijken eigenlijk, ze zijn momenteel bezig met een mapping te maken van allerlei tools op vlak van direct marketing die zich eigenlijk momenteel manifesteren. Soms nieuwe tools, soms bestaande tools. En zij hebben eigenlijk als doel die mapping eigenlijk tegen eind van het jaar te kunnen meedelen aan onze leden toe, naar onze leden. Een derde groep zijn onze agencies die eigenlijk ook actief bezig zijn en eigenlijk terug aan het kijken zijn naar de Cuckoos. We hebben onder andere met de jury van de Cuckoos het inschrijvingsformulier een stukje veranderd naar meer resultaten toe. Dat hebben jullie wel gemerkt. Maar dus eigenlijk van daaruit zouden wij willen vertrekken met BDMA om een soort casebibliotheek te creëren. Een bibliotheek waar al die cases van de Cuckoos zich in verzamelen en ook alle cases die tussentijds eigenlijk worden gecreëerd. Waardoor dat we met de jaren eigenlijk tot een mooie opslagruimte komen van verschillende direct marketing cases binnen BDMA. Ook die congress vorig jaar van BDMA was een succes. We hadden een 480-tal inschrijvingen. Daar waren wij bij BDMA zeer tevreden mee, maar evengoed ook Dominique Verkraaien, de voorzitter, die toch met ons naar een nieuw format heeft toegewerkt. Een format met eerder een leuke of lekkere boterham dan de chique lunch. We zijn daar ook gegaan naar een meer hands-on formule in cases toe. We hebben daar een marketplace gecreëerd met een 45-tal cases, waarbij om het kwartier een andere case aan de bod kwam. En dat gaf zijn dynamiek en dat gaf ook zijn inspiratie naar de leden toe. Als je weet dat 100% zou willen terugkomen volgend jaar, vonden wij dat een zeer fijn resultaat van onze enquête. Nieuw dit jaar is dat wij ook samenwerken met Custo. Custo die al met ons samenwerkt voor de Cuckoos, voor dit evenement. Wij zijn natuurlijk daar heel tevreden omtrent, want het thema van dit jaar voor het congres is Return on Consumer Knowledge. En hun deel, hun inbreng omtrent content marketing kan daar natuurlijk een zeer rijke aanvulling voor zijn. Naast de reeds bestaande parallele sessies, gaande van direct e-mail of direct mail naar customer intelligence tot en met Solomo Social Local Mobile. Dit jaar zitten we ook in Imagibrein. Wij gaan ons daar plaatsen omdat eigenlijk de vorige zalen te klein werden. Dus positief nieuws. Dans un monde d'explosion des médias, il est essentiel que le direct marketing et que la BDMA s'élargissent à de nouveaux médias. C'est pourquoi elle a invité des experts au CDC de la BDMA ainsi qu'au conseil d'administration pour couvrir l'ensemble des canaux du direct marketing. Nous regardons avec contactcenter.be comment faire évoluer la clause Robinson Phone, qui deviendra un jour ou l'autre obligatoire et qui nous sera imposée par le gouvernement. SafeShop.be est une plateforme d'échange, de rencontres, de lobbying, de recherche avec laquelle nous allons également collaborer. Le label que nous avons développé avec SafeShop.be est vraiment un screening d'un website, un screening juridique d'un website. La collaboration avec SafeShop sera très fructueuse et je suis sûre que vous aurez tôt ou tard besoin d'un label comme celui-là puisque vous allez étendre vos activités certainement en e-commerce.